Goedendag mensen, leuk dat we weer kijken naar deze video. Ik heb weer wat upgrades besteld via AliExpress. Deze zijn binnengekomen en deze wil ik nog met jullie delen. Mochten jullie af en toe rook uit mijn mond zien komen, dat komt niet omdat ik doe roken, maar dat komt omdat het hier gewoon vreselijk koud is. Hier hebben we wat stuurarmen van aluminium. Dit is voor de Tamiya TT02. Ik had hier destijds wat problemen mee en ik had ook via Amazon had ik wat stuurarmen besteld destijds. Die waren niet helemaal naar mijn zin. Deze zijn nou van AliExpress. Deze waren ietsjes duurder. Maar ik hoop dat dit wel een verbetering zal zijn. En ja, deze gaan we binnenkort monteren. En dan een keer op de baan rijden zodra het droog is. Ook heb ik een nieuwe speurgear besteld. Deze is voor de XO1. Ik was een tijdje op zoek naar een kleinere speurgear. Maar bij Traxxas gaat hij niet lager als 47 thans. Maar deze kwam ik op het oog. Deze is 44 thans. Dus ik hoop hiermee ook zeker een betere snelheid te halen. En ja, dat moet haast wel, want hij is kleiner. Maar ik ben van plan om nog meer dingen te doen met de XO1. Maar dat vertel ik jullie zo meteen verder. Aangezien ik bijna 200 abonnees heb, heb ik hier de goedkope drone. Die wil ik gaan weggeven zodra ik 200 abonnees heb. Het is natuurlijk de goedkope drone, maar goed, gratis is altijd fijn. Ik ben van de week ook nog bij Blick Modelbouw geweest om daar mijn spul op te halen voor de XO1. En dat waren de sideskirts, want die waren de laatste keer gebroken. Wat? Voor de XO1 heb ik wel nieuwe plannen. Ik wil hier sowieso een nieuwe motor in gaan doen. En hier gaat het om de Mamba Monster X wil ik hierin gaan plaatsen met 1650 kV. De Hobbywing die wil ik gaan terugplaatsen in mijn XRT. Want ja, het is nou ook wel beter weer eigenlijk om met de XRT te rijden, niet meer met hem. Maar goed, deze motor die wil ik bestellen. En daar heb ik ook ja, een beetje onderzoek lopen doen. En ik heb ook met iemand gesproken van dit kanaal. Die doet speedruns met Limitless. Die wil ik ook sowieso nog ooit gaan halen. Maar eerst wil ik hier echt een record mee halen. Met de Limitless lijkt mij, dat idee heb ik dan, veel makkelijker om een hoge snelheid te halen. Dus vandaar dat het ook meer een uitdaging is om met de XO1 een betere snelheid te halen. Ook met de Serpent ben ik van de week naar de hobbywinkel geweest. Ja, hij is eenmaal van de eigenaar van Blick Modelbouw, dus daar heb ik hem ook laten solderen. Mijn soldeerapparaat is eigenlijk net niet genoeg, dus die moet ik ook een nieuwe verhaal eigenlijk. Maar ja, dit ging zo om precisiewerk, dus dat liet ik liever door hem doen. Dus ja, dat is nou ook gefixt. Deze kunnen we nou verder gaan bouwen. Dus we zijn eigenlijk nog alleen op zoek naar banden en een body. Voor de body hebben we wel twee ideeën. En de eerste instantie is eigenlijk gewoon hoe die eigenlijk hoort te zijn. Maar we hebben ook iets in het oog om iets met killer body te doen. Want bij killer body, daar zijn de bodies eigenlijk gewoon helemaal kant-en-klaar. Dus die hoef je niet meer te spuiten of te plakken. Dus die krijgen gewoon helemaal kant-en-klaar. Dan hoef je eigenlijk alleen nog maar een paar gaten te maken om jouw body te monteren aan jouw chassis. Maar het leuke van killer body is dat je hier ook lampjes in kan toevoegen. Zoals in de koplampen en de achterlichten. Maar je kunt ook beweegbare ruitenwissers erop zetten. En dat niet alleen, maar je kan ook de zelfs verlichting onder de auto plaatsen. Net als, ja, in mijn tijd was Fast and Furious was echt wel super vet. En daar had je echt altijd getunede wagens met ook lampen aan de onderzijde. Maar wat ook helemaal geinig is, dat je uitlaten kunt plaatsen waar ook echt rook uitkomt. Ik heb mijn Traxxas Max, die staat ook nog heel de tijd stil. Want ja, de laatste keer dat mijn zoon niet mee heeft gereden, toen waren weer de gears kapot gegaan. Maar je wordt ook wel iets harder mee gereden als de rest van mijn auto's. Dus het kan, ja, het is echt een gearvreter, dan zou ik het maar noemen. Dus ik ga binnenkort ook de motor van de XO1 dus terugplaatsen op de XRT. Ik hoop dat ik de pinging gear hier goed af krijg. De laatste keer had ik het al geprobeerd, maar ja, ik heb rode Loctite gebruikt, dus die krijg ik er nou best wel moeilijk af. Maar dat komt wel goed, misschien moet ik hem wel eraf slijpen, we zien het wel. Op de XRT heb ik de motormout van PR gebruikt en daarbij ook de gearcover van PR.
Ik heb een goedkope SkyRC ventilator toen destijds gebruikt. Maar nu wil ik toch gaan kijken bij PR of hij ook mooie ventilators hiervoor heeft. De 1250 kW motor die heeft dat echt wel serieus nodig bij deze auto. Ik heb binnenkort ook kerstvakantie, eindelijk 2 weken. Dan kan ik heel veel content gaan maken voor jullie. Dus hebben jullie ideeën? Laat het mij gewoon weten. Want ja, straks komt er genoeg tijd. Ik kan naar de hobbywinkel, ik kan daar voor auto's gaan kijken. De Minimax, ja, zeg het maar. Ik twijfel zelf ook nog van welke SC-auto ik nog wil. Dus ik zit een beetje te twijfelen. Ik heb heel veel grote auto's, dus dat hoef ik niet meer. Dus ik ben aan het kijken naar of de Minimax of de Arrma Typhon Grom BLX. Wat zou jij nemen? Dat was weer het einde van deze video. Vond je dit een leuke video? Eventjes een duimpje omhoog. En ben je nog niet geabonneerd? Dan even abonneren. Tot de volgende. Yes. Da, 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 down, down, down. Da, da.